Een paar filmstudenten uitgaan zijn in Westhuis-Vlaanderen om een film op te nemen. De komende dagen volgen wij ze. Ik ben Domine Huygen en ik regisseer deze film hier in Breskes. En hoe gaat het verhaal van de film precies? Het gaat eigenlijk over een zus- en broerrelatie. En die komen eigenlijk zeer slecht nieuws. Ze krijgen zeer slecht nieuws te horen van een dokter, namelijk dat hun vader is overleden. En ze zijn op weg naar huis. En ze beslissen eigenlijk om in plaats van linksaf te slaan naar hun thuis, om eigenlijk altijd rechtdoor te rijden, weg van de miserie. Het is een verhaal over verwerking op verschillende manieren en dat geen enkele manier eigenlijk slecht is. En dat je dat moet accepteren van elkaar natuurlijk. En waarom maken jullie deze film? Het is een beetje autobiografisch. Ik heb dat ongeveer hetzelfde gebeurtenis meegemaakt van mijn eigen zus. En dat was wel een mooi moment. Dus ik dacht van, ik ga het eigenlijk in een soort van magische film steken. En dat opnieuw beleven, maar dan met mijn eigen standpunt. En waarom maken jullie de film hier in Westhuis-Vlaanderen en niet in jullie eigen plekje? Eerst en vooral omdat de wegen hier veel mooier zijn. Rustig en goed aangelegd. En ja, je hebt hier ook Breskes met een mooie vuurtoren en een supermooi tankstation. Het kwam allemaal op dezelfde plaats neer, net hier. Dus de beslissing was eigenlijk snel gemaakt om het gewoon hier te filmen. En wat staat er vandaag verder nog op de planning? Vandaag doen we allemaal rijshots. Dus als je ziet hebben we hier onze auto op een autotransporter gezet. Dus we gaan eigenlijk vandaag doorheen IJsendijk rijden, wat het parcours uitstippelt. En doen we een paar scènetjes van interactie in de auto's, dialogen, zo'n dingen.